mensen van ons geliefde, ik moet wel zeggen, zeer geliefde Zeeuw-Vlaanderen. Geliefde, want ik kom ook uit Zeeuw-Vlaanderen, maar natuurlijk nu ook na die 2 heel erg geslaagde campagnes van de vastenactie, waar heel Zeeuw-Vlaanderen 3 parochies, de Elisabeth-parochie, Maria Sterre der Zee en Andrea-parochie aan meegedaan hebben met een geweldig resultaat. En zo kunnen wij hier onze mensen, die ook meedoen in dit programma, echt laten zien. In Nederland werken ze, maar wij ook. En dat wil ik eigenlijk een beetje laten zien. Nu jullie weer bij elkaar komen om de activiteiten te organiseren voor de komende vastenactiecampagne. Ik moet wel toegeven, we zitten hier in Barranquilla en voor de mensen in Barranquilla, wat er nou het eerste komt, is carnaval. Carnaval, porque Barranquilla is de stad van carnaval. Maar na carnaval natuurlijk, dan gaan ze werken. Maar wij met dit project zijn al lang bezig. En ook met dit resultaat waar we nu staan, dat zijn bananen die zijn geplant door de mensen uit Villa Caracas. En we hebben al behoorlijk wat resultaat. We hebben er al een aantal moeten oogsten. Daar heb je er nog eentje, die wordt binnenkort geoogst. Daar heb je er weer, ik geloof weer een stuk of 10. Op het ogenblik ben ik zelf een beetje een oude wagen, een krakende wagen. En daarom kan ik zelf niet naar Nederland, nog in een vastenactie. Ik heb nu een behandeling met medicijnen, fysiotherapie. En binnenkort wil de neurochirurg nog zien kijken wat we eigenlijk nog kunnen doen. Maar ze hebben wel gezegd, je moet niet te veel reizen, niet te veel bezig zijn. Je moet een beetje oppassen, want het linkse been wil eigenlijk niet meer. Dus ja, dan moet ik toch een klein beetje verstandig zijn. En daarom kan ik deze keer er niet bij zijn, maar wel via dit medium. Zullen we vanuit hier heel veel attent zijn en alles meedoen waar jullie mee bezig zijn. Ik wil ook even laten zien wat we nou in toekomstige gedeelte van het project willen gaan doen. U hebt waarschijnlijk begrepen dat we begonnen zijn hier met die bananen, maar vooral ook in Villa Caracas. Maar dat is eigenlijk te arm, daar kun je eigenlijk praktisch niks doen. Maar we doen het toch, dat laten we zien. Maar we willen eigenlijk hier een grote gemeenschappelijke tuin aanleggen waar iedereen een stukje grond heeft. En dan kunnen we dat van hieruit veel meer coördineren. Hier is Archimedes, is eigenlijk de verantwoordelijke van heel dit gebied hier. En die kan in de gaten houden of de planten goed zijn, of goed voor gezorgd worden. Kan in de gaten houden of het goed gaat. Want we hebben hier een gauwijn, noemen wij dat, een meertje. En dat garandeert eigenlijk dat we eigenlijk heel het jaar water hebben voor onze planten en voor onze moestuin. En de hoofdverantwoordelijke van alles, want ja, ik ben al een beetje een oude man, een krakende wagen, is Harvey. Harvey moet alles wat apart, de administratieve en de financiële kant, moet hij allemaal garanderen dat het allemaal goed verantwoord is en goed gedaan wordt. Dus daarom zijn zij nu bij mij ook nog. De ene die ontbreekt, dat is Donny, dat is onze bioloog, die is op het ogenblik ergens in een van de dorpen. En die doet dat dan samen met hun, dat alles hier natuurlijk kan gebeuren zoals het zou moeten gebeuren. Dus hier kunt u al zien, zijn we ook al een beetje begonnen. Daarachter hebben we ook weer bananen. En hier hebben we de yucca. Die hebben we al een paar keren kunnen oogsten. Want die is eigenlijk heel erg fundamenteel dat de mensen kunnen verbouwen wat ze eten. Vooral yucca hier, dat is echt in. En als ze dan ook nog een paar vissen uit die vijver kunnen halen. Nou, yucca met, wij noemen dat mojarra, tilapia, is geweldig lekker eten voor de mensen. Dus we zijn nu bezig om dit een klein beetje klaar te maken. En hier hebben we een terrein, een groot terrein, waar dan die algemene moestuin komt. Waar we ongeveer kunnen werken met die 100 mensen die nu al aangesloten zijn bij het project, waar we ieder een stukje grond kunnen geven, maar wat we ook kunnen, begeleiden vooral. Ik moet even oppassen met mijn been, want dat been wil eigenlijk niet zo goed, maar ik heb mensen die mij toch willen helpen. Kijk, hier hebben we ook yucca. Dus dan moet ik op mijn been oppassen, maar ook op de yucca passen. Ik moet hier even in een hand hebben. Pero yo tengo mi gente. Ik heb hier de mensen die me wel op allerlei manieren helpen dat het toch kan. Bij mij thuis zeggen, dat mag ik allemaal niet doen, want dat is niet goed voor mijn been, voor mijn rug. Maar Darwin, pas op. Entonces, hier zijn we al een beetje begonnen, maar het wordt eigenlijk hier in dit gedeelte hebben we ongeveer 2000 vierkante meter waar we met de mensen hier een hele grote moestuin aan kunnen leggen. En dan heeft iedereen ongeveer 2 of 3 of 4 van deze stukjes grond, waar ze dus eigenlijk zelf klaar kunnen maken. En dan kan in heel dit gedeelte kunnen dan een gemeenschappelijke moestuin hebben. Dat is eigenlijk het onderdeel van het komende project
dit project waar jullie mee bezig zijn, het derde jaar van ons project Meer Groen, Meer Leven. En u kunt zien dat dankzij uw hulp er al veel groen is. Dus ook veel leven. Bomen hebben we geplant en hier moet je kijken, meer groen, meer leven. Dankzij uw bijdrage. Heel veel succes met de activiteiten en hopelijk kunnen we steeds meer en meer laten zien dat ook de mensen hier bezig zijn onder de begeleiding van mijn team die echt helemaal erbij betrokken zijn. Heel veel dank en succes!